Hi, goed jullie weer te zien. Ik zal eens even laten zien wat ik nog op voorraad heb en wat ik wel probeer een beetje op te maken. Dit komende jaar, dat is wel een beetje mijn doelstelling, want anders wordt het helemaal een rotzooitje. Dan weet ik ook helemaal niet meer waar ik mee bezig ben. Althans, waar ik moet beginnen. Dus ik ga eerst even deze la. Dan ga ik even mijn klepje om. En dan is het deze la. Nou, hier zit mijn haarverzorging. Hier zit nog een doucheschuim. Hier zo. Van Rituals. Dan heb ik nog twee backups van mijn oogdinges. Donkere wallen. En voor mijn ooglid. Dit is droogshampoo van Duitsland. Dit is droogshampoo van Nederland. Ook van Duitsland. Dit is heatspray. Haarspray. Moes. Dit zijn zeg maar mijn dure, soort van dure parfums. Voor mijn gedoe. Dus die. Ik zie hier nog iets tussen zitten, maar weet ik niet wat dat is. Oh, dat is nog een lippenbalm. Dus dit is ideaal. Daar maak ik af en toe mijn haar een beetje nat mee. Dit is voor lichaam en haar. Dit is GABA. Dit is nog een backup van mijn mousse en nog een backup van mijn droogshampoo, hè? Dit zijn voor een make-up weg te halen. Nou, dit zijn allemaal watjes. Hier heb ik dus kokosolie. Tegenwoordig mijn go-to. Hier zitten al mijn haarproducten in en nog voorraad kwasten. Dus dat. En dan heb ik nog hier ook nog een voorraad. Oh. Laten we in ieder geval beginnen. Dit is een voorraad deo wat ik nog heb. Dit is nagellak en nagelversterkers en zo. Dit is backup parfum. Dit is skincare. En hier is nog een parfum. Hier is nog van Clinique. Foundation. Dit is die backup van die druppels. Dit is allemaal handcreme. Dit is makeover spray van L'Oreal of zoiets. Kanye. Nou, dit is nog backup crème. Hier ook nog lippenbalm. Daar kan ik deze erbij doen. Nou, make-up sponsen heb ik nog genoeg. Hier is nog een tandpasta. En hier heb ik nog body splash. En dan heb ik hier nog make-up. Dus ja. Ik kan het er nog wel even bij pakken, maar dan moet ik dit eraf halen. Dus daar heb ik geen zin in. Eigenlijk, maar ik kan het wel even doen. Doe ik even mijn camera uit.